Ik sta hier met Hans van Wolde, de bekende chef van Beluga in Maastricht. Niet voor Beluga aan de Maas, maar voor een boerderij, Hans in Rijmerstok. Wat moet een Rotterdammer met een bekend restaurant in Maastricht met een boerderij in Rijmerstok? Want als ik goed begrijp, woon je sinds kort hier. Ik woon hier sinds 4 maanden, ja. Het dorpje Rijmerstok, ja, wie zou er ooit aan gedacht hebben? Ik wilde heel graag een besluit maken voor mijn 50ste om hier ergens neer te strijken. En, Dit ga ik doen. Dit is wat ik eigenlijk in mijn leven gewild heb. En, dit is eigenlijk wat een echte chef eigenlijk zou moeten willen. Dus een droom. Okay. Dus er komt hier, neem ik dan even aan, er komt hier gewoon een nieuw restaurant. Klaar. Er komt hier een nieuw restaurant. Er komen hier 4 bed and breakfast kamers. Er komt hier ruimte voor demonstraties, kookdemonstraties. Alles gaat 4 dagen in de week open. Ja. Alles is heel grof gemaakt. Ik ga 4 dagen hier werken. En op het moment dat wij overgaan, over een kleine 2 jaar, dus het voorjaar 2020, dan gaan wij een iets eenvoudiger concept van Beluga maken. Maar ik ga hier voor de top. Ik heb dadelijk 25 zitplaatsen hierboven. Ja. En ik wil je best de naam vertellen eigenlijk. Want, die heb je ook al. Ja, we hebben ook een naam. En er zit een cijfer bij, 172. 172 is eigenlijk de hoogte zoals de boerderij ligt. En NAP, ja. NAP. En de naam van de boerderij, ik zeg, de naam van het hele etablissement gaat heten Bruut 172. Oké, dan denk ik aan champagne Bru. Ja, dan denk je inderdaad aan champagne. Je denkt aan bruut gekookt. Je denkt ook aan bruut leven, maar ook bruut op het bord. Een soort oerkracht. Oerkracht, maar ook heel mooie bruut. Echt bruut zoals mooie bubbels van champagne kunnen zijn. Dus bruut 172. Bruut 172 in Rijmerstok. Beluga, dat blijf je wel houden, maar dat wordt dan een restaurant, maar misschien meer in een soort brasserie-sfeer. Maar misschien hou je dat toch nog een ster, wie weet. Dat ik heb ook met Michelin overlegd. Wat ik graag. Ga ik mijn Michelin-sterren meenemen? Of ga ik ze daar weghalen? Of, voorlopig bepalen zij dat. Hun bepalen dat. Dus ze hebben ook gezegd, joh, maak gewoon je restaurant. Misschien kook. Danielle blijft sowieso in Maastricht. Vaste mensen blijven daar ook. Komt een hele vaste nieuwe crew. Ook een deels van Beluga die ik meeneem. Ja. Maar compleet anders. Maar Beluga blijft gewoon Beluga en zal een lager prijsniveau ingaan. Met misschien 1 Michelin-ster. Ja. En hier ga je voor minstens 2 sterren en wie weet toch nog een keer die derde. Kijk, weet je, in het concept als wij bij Beluga in zitten, zullen wij eigenlijk nooit die 3e ster kunnen krijgen meer. Omdat ik duidelijk gekozen heb voor een concept wat voor iedereen toegankelijk is. Ja. Ja. En dat wil niet zeggen dat dit niet voor iedereen toegankelijk is, maar er ligt toch een bepaald prijsniveau. En het koken op een bord, en ik zeg ook niet dat ik onder mijn maat sta te koken bij Beluga, maar voor 100 couverts elke dag koken of voor 25 couverts elke dag koken, daar kun je, is natuurlijk wel een ander plaatje natuurlijk. Ja. Dus, maar dan stel op een gegeven moment is het open en ik kom hier met mijn vrouw eten. Waar moet ik ongeveer op rekenen, inclusief de wijn en de... Je zal dan moeten denken ongeveer aan €300 per couvert. Oké. Ja, dus €600 met z'n tweeën. Dus, maar dan heb ik wel de wijn bij? Er zit alles erbij, inderdaad. Ja, dat is een behoorlijk iets, maar je krijgt daar een serieus bedrag, maar je krijgt daar ook echt, als je dadelijk de interieuren ziet, als je dadelijk de velden ziet, we nemen je echt mee in de reis van Bruut. Ja. En dan ga je hier koken zoals je bij wijze van spreken nog nooit gekookt hebt? Ik ga met de oude kooktechnieken werken, met oude strijkijzers, die borden. Oh. We gaan met garen in de grond natuurlijk. We gaan echt voor het uiterste van het uiterste. Tot hoe ver gaat het domein? Het domein gaat helemaal tot achter, de bossen horen erbij. Tot daarachter? Ja, de bossen zullen we, ook in samenspraak natuurlijk met de gemeente Gulpen, kijken of daar nog een natuurhuis gebouwd mag worden over een paar jaar. Hoe groot is het hele terrein? Bijna 2 hectare, iets meer dan 2 hectare. Ja. Oh. Dus mensen rijden op met een auto, lopen door de kas, zeg maar, in de winter naar het pand toe en voelen eigenlijk worden aangetrokken door Bruut. En op het moment dat de deur open gaat hier, dan vallen ze in de wereld, zeg maar, van Bruut. En dan ga je hier je eigen groenten, kruiden... ja, groenten, bloemen, kruiden, wijn. Dit zal de nieuwe keuken moeten worden. Oké. Dus er staat nu wat opslag inderdaad van het prevenement, laat ik het zo zeggen. Dus plaats zat, zou ik zeggen. Ja, hier beneden zullen de barren komen, de koelingen komen, de wijnkelders komen, zeg maar, de groentecellen komen. En bovenop eten de mensen... Oh, bovenop? Mensen eten boven allemaal, ja. Maar dan moet je nog een vloertje inleggen, hè? Daar moet ook nog een vloertje. Ja, want anders hangen ze in de lucht. Ja, nee. Oké.
Maar dat is natuurlijk buitengewoon ambitieus. Maar dan denk ik ook van, ik vind overigens dat het wel, het is geen bouwval of niks. Hè? Het ziet er eigenlijk in verhouding keurig uit. Maar als je dat allemaal wil realiseren, dat kost toch een investering, een vermogen. Ik ga een soort certificaten uitgeven van €600. Je kan eigenlijk een pakket kopen, eigenlijk een cadeaubon kopen, een luxe VIP-arrangement en vanaf 1 april 2020, en wie weet misschien iets eerder, gaan we elke zaterdagavond een VIP-dinner houden waar jij met je vrouw gaat aanschrijven. Je kan daar inderdaad alvast op inschrijven en met die centjes ga ik al deels verbouwen. We hebben 2000 certificaten. Oké, dus je gaat daar nu mee beginnen, een soort crowdfunding zou ik bijna zeggen. Althans... Ja, het is gewoon een cadeaubon verkopen eigenlijk, maar wel een pakket, een prachtig pakket van het ophalen thuis tot aan een glas mooi kroeg champagne, eigenlijk alles bij elkaar. Maar je bent wel van die actie afhankelijk dan? Hè? Nee, ik ben er niet van afhankelijk. Nee. Natuurlijk al wat centjes gespaard en we hebben natuurlijk ook wel wat andere dingen die we kunnen inzetten. Ja, die we in gaan zetten. Ja, ik ga natuurlijk ook wel een deel van de bank lenen. Ja. Ik ben gelukkig, Jo. Ik ben gewoon gelukkig hier in Rijmerstok en ik hoop dat de gasten met mij gelukkig zijn en de mensen in het dorp hier het ook fijn vinden.